Umana 100%. Sranan Taki makes it bekend. Fire! I see the lights, I hear my music. We gonna party all night long. I see the girls, and they are shining. We gonna party all night long. Yo, het is je boy Shaq, DJ Gilly, respect, Sranan Taki Bossa, Kondre direct, deel 9, 2014, halen. Ja, door. En toen? Hoe was het? Het was goed. Ja, wat heb je gedaan zonet? Ik heb een soort bubbling mix, alles reggae gedaan op de Sranan Taki mix en je moet het checken. Oké, nice. Fijne avond. Beste man. You good? Ah, yeah. Yes? Yeah. Yes. Video-opname Sranan Taki. Gewoon bassie. Tigri Vasilau. Check hem. Oké, ga je kleine geven. Je weet wat ik zeg toch? Ik zet mijn hand op de grond, Tigri boy is villa. I'm licht bad boy en de slechtste. Je girl op position, ik verwater ook de oren. Dan Hey shit, oh shit. Fijne avond. Oké. Staat er een label? Jullie? Yo. Ja, we zijn niet vreemd, maar toch. Ja, bless. Goeie samenwerking. Bless. Ja man, helemaal. Gewoon, heb je alles allemaal genomen dan? Je hebt alles van hem genomen, behalve zijn trui, alles. Zodat je naar je? Ja. Dat heb je allemaal gedaan. So what's up? We hebben net de intro van Sranan Taki gedaan. En ja, ging goed. En nu weer. Bless. En you are? I'm Adika. Ja toch. No space leaving the building. Hoe was het? Het was prachtig man, ik ben er. Is jullie eerste keer Sranan Taki? Ja, het was gezellig, we doen ons ding, no space. Sranan Taki kan voor vernieuwing, no space is vernieuwing. Je weet toch, gaat gaan man. We doen ons ding. halen. Wat mogen de mensen van jullie verwachten? Is een verrassing, maar echt een verrassing. Je weet toch, we gaan weer deze dingetjes doen. Ik wil alle bad girls daar hebben, you know. Oké, maar wat moeten ze voorstellen als ze horen Bad Girl? Heb je een stukje laten ze weten waarover het gaat of zo? Bad girl says she wanna put it on me. Wine on my body till the Bad early girl, when you morning. do it, DJ Afi pull it, she put it on a Batman yell bullet. Halen, no space, nigga. Denvelo, Wagwan. Nice, I bless to all my Sranan people, you know. Het was gezellig hier. Iedereen was hier. We hebben het gezellig samen gemaakt hier. Ra. Still going strong. We are still going strong. No matter what I want. Sranan Taki Bassi, we are still going strong. Yeah. We're still going strong. We are still going strong. Suriname fans, we are still going strong. Sranan Taki Bassi, no matter what I want. Yo, Suriname, original Denvelo. Zaterdag 30 Augustus. Volg Takafaya Mangodena Sranan Taki Show. Kick it fast, Splash Master. Oké, en dit was het dan, die Sranan Taki intro shoot, video shoot. Miriam was hier, Adika was hier, Denvelo was hier.
Die boys van Sastra Label Music waren ook hier. Splashmaster DJ Gil is nog steeds hier achter die camera. Je weet zelf, dit was een shoot. Mensen, staan jullie ready? Stand by voor die grote show. 30 augustus 2014, Domineestraat. See the lights, I hear my music. We gonna party